Wij van Kik TV zijn vandaag bij de basisschool De Schuttershoek in IJsendijke. Leerlingen van groep 8 gaan elke week helpen met het maatjeswerk bij woonzorgcentrum Emmaus. En wij gingen daar eens een kijkje nemen. Wat is het maatjesproject? Maatjeswerk is een samenwerkingsverband tussen het zorgcentrum Emmaus hier in IJsendijke en de openbare basisscholen. Of de openbare en de katholieke basisschool. En de kinderen gaan dan naar het zorgcentrum om te helpen met bloemschikken of koekjes bakken of koffie schenken. En dat doen ze dus samen met de ouderen. Klinkt gezellig. Is het ook, ja. En, wanneer en hoe vaak gebeurt dit? Dat gebeurt in ieder geval iedere week. En de ene week zijn het 2 kinderen die 1 dag gaan. En de andere keer zijn het 4 kinderen die 2 dagen gaan. En dan gaan ze vanaf 's middags 2 uur tot 3:15, 4:15. En dan gaan ze weer terug naar huis. Oké. En door wie gebeurt het? Het gebeurt door de kinderen van groep 8. Die komen bij Toerbeurt aan de beurt. En het gebeurt ook door de kinderen van groep 8 van de katholieke school hier in IJsendijke. Wat zijn jullie hier vandaag aan het doen? Wij zijn vandaag maatjeswerk aan het doen. We gaan vandaag bloemschikken. En dat doe ik samen met Sam. En we gaan mensen helpen om de bloemen in de potjes te zetten. Zodat we ook een leuke dag hebben. Vind je dit leuk? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Ik vind het altijd leuk om mensen te helpen, want dat vind ik gewoon leuk. Wat vind je leuk aan het maatjeswerk? Nou, ik vind het wel leuk omdat je die oude mensen mag je helpen, mag je koffie geven en zo. En die mogen we gaan bloemschikken. En doe je dat voor vrijwillig werk of gewoon omdat je het leuk vindt om mensen te helpen? Ik vind het gewoon leuk om, allebei een beetje. Wat vind je leuk aan het maatjeswerk? Nou, ik vond het wel leuk dat je eerder van school weg mag. En ook de dingen die je mag doen vind ik ook leuk. Ja, ook met oudere mensen leren werken, zeg maar. En ik doe ook leuke activiteiten. Je hebt zeg maar geen laatste uur, dus ga zeg maar lekker lol maken daar, zeg maar. Je hebt het wel nice in daar. En wat vinden jullie van het maatjeswerk? Ik vind het heel gezellig met de oude mensen en de activiteiten zijn heel leuk. Ja, het is heel leuk, want je leert met oude mensen en de activiteit is echt leuk. En je mag natuurlijk eerder van school weg. Ik vind het ook altijd heel leuk en ook met de oude mensen omgaan en de activiteiten zijn ook altijd leuk. En wat vinden jullie van het maatjeswerk? Ja, ik vind het leuk en gezellig met oude mensen. En je kan ook samenwerken en zo. Ja, je kan ook leren om samenwerken en dat vind ik leuk. Ja, mijn oma is daar in het verjaardagshuis en dat vind ik ook wel leuk. Dan zie ik haar wel een keer. En ik vind de activiteiten die we daar doen ook wel leuk. En je hebt een uurtje minder les en dat vind ik ook wel altijd leuk.